Wat hebben we hier? Wat is dit? Hier krijg ik toen mijn diva boots. Ik ben net meer zo diva-achtig, hè? Moet er ook een kabouter op de wegen? Nee. Jelke, kom eens. Kom eens. Oh, hier zit ook een keutentje, maar daar kan ik op liggen. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Sake en Jelke ben naar voetbalschool Noord. Iedere light krijg weer een bedje. Ik denk, waarom is het van nou zo wurg om deze tijdstip? Dit tijdstip, ik snapte er helemaal niks van. Maar de klok wie een oor waarom draait. Dus het wie officieel, zeg maar, in de oude tijd een oor letter. Dus dan snapte ik het wel. En nu is het eigenlijk nog heel betierd. Dus ga ik nog even tiert oor. Wat heerlijk. Ildo wordt haast 1 uur. Dus ik ga cadeautjes voor haar. Die wil ik even inpakken. Alleen nog, ik heb beloofd dat mijn zaken was. Dus daar maak ik nog maar net om beginnen. Ik heb heel leuk pakpapier. Mijn flamingo's. En als cadeautje hier ik voor haar een tafeltje met 2 stoeltjes. En een koffiezetapparaatje. En een soort broodrooster. Ik zoek eerst een keukentje erbij. Maar nou ja, dat keukentje kan ik op dit stuit nog net kwijt op de boaterskamer. Omdat daar nog een bed staat van zaken. En nou ja, daar is eigenlijk nog geen ruimte voor. Dus dat zou betekenen dat dan het keukentje in uw huis komt te staan. Is dat op zich wel leuk. Alleen het is hier al zo... Nou ja, het is net super groot en dan is het gauw vol en rommelig. Dus ik dacht, dan doe ik gewoon een tafeltje en het was stoeltjes. Die wil ik dan hier in de bank aan haar. Die kist dan ook weer gewoon leeg halen. Dan, nou ja, het tafeltje is mooi omzetten, kun je één knutselen. En nou ja, ik had dus wel het keukenspeeltje, maar ik kies ook wel bij het keukenspul daarop. Ik wil altijd aan een beetje droegwaar is. Wil ik wel even mijn snel te keuren. Dus ik goed voor Jiske om te oefenen. En ik hier een paar hele mooie paddenstoeltjes op het einde van deze strit. En dat is mooi te beginnen, ik voor Jiske. Even zaken. Dus ik hoop dat het droeg waar blijft, dan wil ik wel echt even daarheen te zien. Die ben echt schitterend mooi. Echt van die echte paddenstoel. Dus wel rood met witte stippen. Zulke paddenstoel. Dus dan wil ik daar wel even heen te zien. Ildo is weer helemaal opknapt. Dus dat is echt super chill. Ik jij nog wel wat verkouden. Maar eigenlijk zo'n... Nou ja, juist bij het voetballing... Die het nog, maar nou echt zo'n juist er op een nijmidje. Juist een jongen denkt van ja, van mij... ben ik er weer wat. Nou ja, dat ik dan af het verkouden, ja, dat neem ik dan maar op een keer daar. Maar potverdorie, dat had dus wel even in de macht gewoon, hè? Dat is zo'n viruske. Ja, het is net alles. Ik ga geen pint eer meer. Ik ga op dit stuit geen pint nog hollen. Dus, nou, ik leeuw dat we de goede kant weer op gaan. Hey schat, lees lekker te sliepen. Nou ja, en op zijn kleed leven zijn knuffels. Hij lijkt net op zijn eigen kleed. En eigenlijk weet ik gewoon van, dan maak ik daar uitsturen, maar dit is zo schattig. En ik denk, ja, uw vorm leest erop. Het is net dat we daar uw glazen en spul op gaan staan. Ach, het is ook wel heel schattig. Ik ben alleen nog heel bang. Ik groeit natuurlijk aan de school. Hij past eraan nooit meer op, natuurlijk. Ja, mijn boxer was die net van uur. Want dan vinden ze wel iets uit dat ze er wel op lezen kunnen. Of heel draw, of wat ik maar. Dus, nou ja. Ik... een bakje koffie voor mezelf zetten. De beestjes even ervan. En dan wacht je tot zaken en Jelke met thuis binnen. Later. Hey, vier het net te abonneren en een blauwtong omheen te Jan, hè? Is vergees, kost niks. Dankjewel. Ik kreeg Jiske van je mogelijk hier te mij. Die heb ik van de morgen al even uitlaten. Van de momentiert. Hier er al even zien behoeftes dienen. En hij leidde nou zo lekker op de poef. Dus hij zei me echt zo van... het is wel goed bij die. Ga maar lekker zelf naar die beesten. Ik wil je lezen. Heerlijk trouwens in boeten. Ik denk, je spruit koud. Ik ga wel de sjaal nog even om voor de keel en eren. Je weet maar nooit. Ik weet het wel, het virus komt net van de keel. Maar het viel wel lekker om even wat om te zitten. Hè? Wat hebben we hier? Wat is dit? Oh, het is iets nepperigs. Ik denk een echte aai. Nou, even in de troepbak. Zo. Uh-oh. De diva boots on. Meestal ga ik de stront lezen nog. Maar dat ben ik even vergeten. Ik ga de netjes kleren aan. Inclusief de diva boots. Voor de rit.
En nou, hè? Ga ik er ik weer wat te poetsen. Ah, jongens. Ah, goeie. Honger? Zeg je wat? Mooi, komt eraan. U roept. Wij draaien. Zo. Alles weer verzadigd. Alles weer klaar. Die heb ik die in. Kijk naar die in. En de kring heb ik die in. Nu weer weg. Nou. Zo. En, oh ja. Die krijg ik toen mijn diva boots. Ik ben net meer zo diva-achtig, hè? Ik boer helemaal netjes. Ik weet niet hoe ik hè? Nou, Jelke zaken ben we weer om. Ildo is weer van bed. En ik hier door die paddenstoelen hier op stritten. Nou, daar stop je wel, krijg ik even. Maar we gaan in de auto naar het bos daar. En Jiske gaat mij, zaken mij, Ildo mij, Heid mij. Ja, even een pisje voordat we voortgaan. Asje. Dan hebben we geen plasjes in de auto, want dat hebben we net. Hoi. Hoi! Ja, hier ben je. Wie haar heel mooie paddenstoel vond. En wie je er nou even zien. Reden de paddenstoel met witte stippen. Dit is heel mooi staan. Ja, zie, deze is heel mooi. Die hoort me nou een beetje Doe deze. er een kabouter wijn? Nee. Ja, die vind ik mooi. Ja, vind ik het mooi. Deze is net mooi. Nee, die is al een beetje stik. Ja. Deze vind ik echt wel mooi. Die is mooi. Die Klopt. is wel groot, hè? Ja, deze is wel mooi. Die vind ik echt wel mooi. Jawel, ja, die is ik mooi. Hier is een heel veel mooie. Even die in de stepjes. Welke? Nee, die is de stepjes kwijt. Ja, maar reed is echt wel mooi. Je hebt maar een paar stipjes. Nou, de binder. Staan hier staat er. Het beste derde ook in, want dan is het bruiner. Wist u je lezen was mij boer Frank Tet en de Sint Bernards? Ja. Cool. Toen wist u als een moddermonster werd thuis kwam, hè? Ja. Kom maar! Nou wist wel waar het jip is, hoop ik, hè? Ja. Welke kant maar op. Je linksaf. Nee. Oh. Oh, er is dit paadje. Oeh, dat ziet er wel spannend uit. Laten we dat beziekje. Trots spannende paadje, hè? Het is maar goed of wil je lezen nog haar. Behalve Jeske, ja. Hier wil grappig staan. Veel Jeske zo. Zit er ook wat bij, dit standbeeld? Mem is altijd wel nieuwsgierig van waarom er dan een standbeeld staat. Want vaak is dat een monument en dat is de reden dat er iets staat. Tjipke Visser. Nou, ik denk dat dit dan Tjipke Visser is, maar hoe en wat precies? Had ik een hoedje bij hem? Hey? Het is trouwens best wel druk. Er zijn meer mensen die dit idee hebben, maar ja, ik snap het ook. Want het is nou even droeg. Die hield wat van de vieze waar, maar het is nou mooi droeg. Dus ik snap het. Het is maar goed dat ik heel in de draagzak ga. Als hier mijn... Heidi! Ja, jongen. Maar goed om met me heel in de rechts te gaan. Eerst dat en dan komt er een trap. Oh ja, dat hier wel heel Dan hier mooi. ik met mij in, Heid. Nou, al heel dan net. Nee. Oh. Hey, zaken, zal ik die wat leuks vertellen? Paken Zaken en Beppe Klaasje gaan hun trouwfoto's hier maken op deze bregen. Echt weer. Nee, die al heel hard. En Masters luisteren, hey. Die ben in december trouwd. En toen lag je wel een meter sneeuw. Toen zei ze net in werd Beppe Klaasje haar jurk begon en ophoud, want die ging gewoon oer in de sneeuw. Heidi, hier ben ik eindjes. Ja. Wat leuk, en al je bledjes. Jelke, kom eens. Kom eens. Kom eens, Jelke. Je stiert wat. Je stiert, dit is een mooi plak om te toetsen. Oh, Zo, kijk, ik toets staken. Hilda bij best. Hilda bij best. Oeh. En hij dan. Hij dek, hè? Nee, let maar. Hij wil nog maar heel leuk. Dan had Jiske helemaal geen tuut hoorn. Ja, Jiske een tuut bovenop de gollen. Op een kant. Een tuut op een stuk. Je hebt een hele mooie skommel. Dat is cool, zaken. Ik strek gewoon heen je. Oh, hier zit ook een keutertje, maar dan kan ik oproeien. Aan de touw een beetje horen. Goed, zet me in. Wat leuk. Hij roept Jan en ik nog net iets op best. Nee? Hij heeft net ontdekt. Wie ben daar gewoon Delgon? Ah, schat. Mooi man. Wow, hey, een beetje brik, hè? Zo'n beetje scheef. Ja. Nou is het wel mooi, want ik ga wel poetsjes bij nou. Maar die lezen naar de auto.
Dus nou maar Jelke het mijn bladjes oppakken, Jelke. Ik kom wel door je. Ja, maar. Maar ik nog echt alles waaien. Jeske. Oh, zaken was een beetje bij die haren. Even zien hoe mooi is de dost. Jeske voor. Zaken was Jeske in oorlog. Lekker warm? Nou, een beetje smoetsig. Zeg het laatste. Mijn hoor. Jak, kak. Zo, maar als je een hond had, jij het ook op te doen, dus dat doe ik zeker. De lokken bent nog maar heel lietse mini-keuteltjes. Als het van boeken was, wie het wat erger was. Dan weer hele grote keutels was. Paddenstoelzaken, Ja, die ben ik vet. die ben mooi. Ik stap zo om te hinnen. Ja. Hier hek. Zie je lezen tegen? Zie je, ben ik vet. Val een beetje op. Oeh, ja, die wil ontvallen. Zie je, bent heel soort. Dit is pas groot. Al de raas. Zo groot worden. Dit is een groot zaken. Dit is een mooi groot hoer zaken. Al de rust. Ja, het lijkt het wel leeg, joh. Zit ik niks meer in van me. Zonde. Zonde. Weer een lekker bakje koffie. Zoet hier op een wezen? Ja, wat is in die achternoord? Lekker, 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 lekker. Soms ik appelgebakken zaken. Oh ja, en lekker fris. Fris. Oh, heerlijk. Zullen we even hier dat de hoentjes binnen mij nooit goed moeten zitten, oké? Lekker taartje zaken. Ja, ik kan me drinken hoor. Hier is zo zin in drinken. Hé jong, smeerpoets. Wat is het? Een boerke, dat kent een boersma. Boersma. Is dat een lekker koekje? Oh, heerlijk. Nou, Ildo werd alweer een beetje wurg, dus we gaan langzaam naar waarom? Naar de auto. Ik kan Ildo even sliepen en dan kan we aan Ildo haar cadeautjes nog even inpakken zaken. Ik vond het heel leuk. Dat gaan we die ophouden, joh. Ik vond het heel leuk. We hebben nog even bij het restaurant geweest. En het wie ook heel leuk. Zie je even een bankstel hier, nog Ja. een bankhoekje, hè? Ja. Even de rit. Ja, wat nou hebben we door de kant geleden, hè? Vies, hè? Welke was de eerste inpakken en wat met werin? De liedjes kunnen deze. De toiletjes in de flamingo's en Met deze, ik wil deze wel. best slik krippen? Ja. Ja? En Dat dan dan? zet ik het er wel in en dan plak ik het wel verder. Best. Maar had je al je tekens geknipt, die lees hier al? Maaike? Maar Michelle. Super. Dit wil ik even knippen. Lastig dat niet. Zeg een klein stukje dan? Denk ik dit niet. Wat zie je? Ik knip van deze kant, ja, dat is het lastig. Zo. Nou, zal ik de eerste beetje helpen? Even zien. Inpakken. Met er wel inpakken. Oh, zo. Juist. Dat is mooi het randje, hè? Chill mooi, joh. Super. Plassen, jongen. In het mini-stick. Hartstikke Oh, ja. Knappel. Knap. En Hier ook meer van de boek, denk ik. ja, zeker. Nou, dat is de wielen heel. Wat zie je? Maar de ziet tot een flappen? Nee, maar eerst is het. Oh, en dan... Zo, dit is echt inpakt. En die. En die. Tadaa! Nou jongens, cadeautjes ben klaar. We gaan lekker naar het bos geweest. Saak had al naar de voetbalschool geweest, dus we hebben een hele drukke dag gewoon. Ik zal nog even zien voetbalspullen in een wasmachine smitten van Juster en Joert. En daarna lekker fotjes omheen en even in het chill. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je en zet een blauwtonk omheen. En via het net de chill app te downloaden voor op je tablet als telefoon. En een nieuwe chillvlog. Hey ho!